Mooi dat iedereen er weer is. Kijk maar even deze kant op. Ik zie heel veel zomerse gezichten. Dat is goed. Nou, ik denk dat het gewoon een beetje hetzelfde riedeltje wordt. Dus ik denk dat we een beetje alles doggen wat we normaal ook doen. Vorig jaar het weer een beetje oors, maar ik denk dat nou alles wel normaal is. De zomervakantie in het noorden van Nederland is voorbij. Dat betekent dat de dwarren van de basisscholen weer open gaan. Nou weer gewoon, met volle klassen en zonder oorlogmeter afstaan. Wils Nederland nog heel die te krijgen had met de besmettelijke Delta-variant van het coronavirus. Toch gaan ze hier op CBS de Paardwiezer in Oentjerk net volle moeite mee. Ik ben heel blij dat de band gewoon weer naar school kan. En de meeste leerkrachten zijn wel gevaccineerd zelf, maar we gaan eigenlijk nooit voor de simmer geen angst hoor. We willen gewoon graag de band op school hebben. En nee, er is hier net een gevoel van angst van de band ben net gevaccineerd. Nee, we zijn heel blij dat ze er zijn. Nood de squallen weer hier binnen, zonder al te strenge coronamaatregels, met je politici en onderwijsorganisaties gaan zorgen omdat een soort ventilatiesysteem op squallen net goed werkt. Maar op de Paardwiezer is dit net het geval. Dat is iets waar we net echt mee bezig zijn. In die zin van dat we daar bang voor zijn. We zwaaien ervoor dat we de ruiten goed hebben en de doorriepen. En dat we gewoon op die manier genoeg ventileren. En voor ons gevoel is dat ik voldoende om op die manier voor goede ventilatie te zorgen. Dus dat is net iets waar we zwaar genoeg hebben of angst voor hebben. Dat we zeggen, dat is net goed op orde. Om het coronavirus zo vol mogelijk boeten de squaldwaren te houden, hielden er nog wel wat maatregels. Nou, als leerkrachten houden we sowieso wel afstand op elkaar. En we zorgen ervoor dat ouders goed geïnformeerd zijn. Dat ze weten van wanneer moet ik mijn band thuis houden en wanneer moet ik mijn band eventueel testen laten of wat dan ook. Dus daar hebben we wel dat communiceren we naar ouders zodat we dat goed van elkaar weten. En op die manier hopen we dat het bij ons blijft. Het bloot de komende tijd dus afwachten hoe het gaan zal met de verspreiding van het coronavirus op squallen. Doch maakt het de wijze van lesjaan van Jurre net zo volle uit. Ja, dat vind ik wel prima. Ik vond het vorig jaar ook wel leuk. Zo, dus het maakt me eigenlijk niet heel veel uit, zolang als we een beetje squallen hast. We gaan ook alvast een beetje beginnen.